De binnenstad van Paramaribo loopt leeg en dat mag niet gebeuren. Er komt een plan om de productiviteit van de binnenstad te onderzoeken. Dit zei minister Silvano Tjonahing van Ruimtelijke Ordening en Milieu gisteren aan journalisten voor aanvang van de Raad van Ministers. Een van onze specialisten voor de Ruimtelijke Ordening is samen met het bedrijfsleven in een commissie zijn ze bezig om het plan te maken. Dat plan is nog niet af. Het komt er hopelijk binnen enkele maanden af om de productiviteit van de binnenstad te bekijken. Zoals je zelf ziet, de binnenstad die loopt leeg eigenlijk. Het is op dit moment een heleboel winkels, ook vanwege COVID, die moeten de deuren sluiten. Maar dat is niet de enige reden. Die stad is onproductief. Als we kijken naar de ontwikkeling van onze stad, dan zien we dat die stad zich gaat verspreiden. Je krijgt in Noord is er een centrum aan zich aan het ontwikkelen. In Zuid heb je een centrum dat zich ontwikkelt. Langs de Quatta heb je een ander centrum. Je hebt in Kommerwijnen, waar dus eigenlijk die binnenstad en het beetje aan het doodbloeden is. Tjonahing zegt verder dat de leegloop van het stadscentrum in Paramaribo juist voorkomen moet worden, omdat er bijzonder veel is geïnvesteerd om het te maken tot wat het nu is. Een aantal ondernemers in de binnenstad die contact met ons hebben gemaakt. We hebben een van de betere deskundigen van ons beschikbaar gesteld en de mensen zijn nu bezig. Ik denk dat we ze de ruimte moeten geven om even de zaken op een rij te zetten, zodat we straks kunnen komen met een plan. De minister zegt dat het plan met zijn collega's zal worden besproken. De bewindsman stelt dat er een voorstel gedaan zal worden om geld vrij te maken voor de aanpak van de structurele problemen van de binnenstad. De studies die gemaakt zijn ten aanzien van de problemen zullen volgens de bewindsman gauw geëvalueerd worden om te weten wat direct aangepakt moet worden.